Ja, dus om je op het film aan te spreken, ik heb 3 camera's hier gezet voor het interview. Zodat ik ook in beeld ben en over de shoulder. En u zet meestal de vraagsteller buiten beeld. Is dat beter of wat zijn de voor- en nadelen daarvan? Een nadeel bij de vraagsteller buiten het beeld te zetten, is dat de persoon die antwoordt moet zorgen dat zijn antwoord klaar en duidelijk is, ook zonder de vraag. Als jij mij vraagt, wat heb je deze morgen gegeten? En ik zeg, een potje yoghurt. En uw vraag wordt niet gebruikt in het interview, omdat jij niet in beeld bent. Ja, dan is mijn antwoord, een potje yoghurt, niet echt bruikbaar. Hè? Dus dan moet je constant daarop letten dat je de persoon die je interviewt zegt van oké, we gaan dat opnieuw doen, want in uw vraag moet het antwoord een stukje... In uw antwoord moet de vraag een stukje hernomen worden. Maar ik vind het voordeel voor mij van de vraagsteller buiten beeld te laten, is dat je ene persoon minder hebt om op te letten. Het is al moeilijk genoeg om één man in beeld te brengen. Ik ben degene die hier nu waarschijnlijk via die camera in beeld komt. Maar je hebt ook nog die camera waar je moet op letten. En die camera die u dan filmt. En dan spreek ik nog niet eens over de klank. Ik hoop dat mijn klank redelijk goed doorkomt, maar wie weet komt uw klank niet goed door. Hoe meer mensen dat je wilt betrekken bij je interview, hoe moeilijker dat het wordt om alles onder controle te houden. Ja, dus zijn er dan ook speciaal effecten waarmee je graag werkt, of filmtechnieken?